loofbomen. Bij tuinplant.nl hebben we heel veel verschillende soorten loofbomen. Denk maar eens aan de zuilvorm, de opgaande, de bolvorm, de echte boomvorm en een treurvorm. Er zijn verschillende soorten bladkleuren. Denk maar eens aan rood, geelbladerig, bontkleur en de gewone groene. We laten u nu zien hoe het beste een boom kan planten. U graaft een gat wat net wat groter is dan de kluit. Die zet u erin en u kijkt of het plantgat goed op de goede maat is gemaakt. Daarnaast zet u altijd twee boompalen zodat de plant stevig staat. U gaat met de grondboor, maakt er twee gaten naast de kluit, dus niet door de wortels heen. U zet ze ernaast en u slaat ze dus goed aan met een hamer. Zodat ze stevig in de grond staan en de boom dus daarna niet meer kan omwaaien. Als u ze goed stevig heeft staan, plant u het aan met aanplantgrond. Dit is grond wat speciaal ontwikkeld is voor het planten van een boom. Als de plant goed stevig vaststaat, doet u er boomband omheen. Een boomband is eigenlijk een hele sterke band wat mee kan groeien. En zo staat de plant goed stevig. De loofbomen snoeit u eigenlijk in de winter. En als u het niet wil snoeien, is ook helemaal prima. Maar dan zal het wel een grote boom gaan worden. Heel veel plezier met uw loofboom.